Dag mannen. Vandaag ga ik het met je hebben over gezichtsverzorging. Slotverrekening hebben we tegenwoordig allemaal tijd om meer aan onszelf te werken. Want je moet de dag een beetje vullen. En je wilde altijd een keer een beter ritueel hebben om je gezicht goed te reinigen en bij te houden. En tot nu toe kwam je er niet aan. Dus neem nu de tijd om je even het een en ander uit te leggen. In het hoofdstuk reiniging heb ik 3 producten. Een lotion om te reinigen en een toning lotion. De lotion om te reinigen is heel simpel. Pompt op je hand, masseert het, spoelt het af onder de douche met een washandje. De toning lotion zal er daarna zijn. Vinden de meeste mannen niet fijn. Dan is er een cleansing balm. Voor als je echt een drogere huid hebt en een rijkere reiniging wil, kun je met een kleine cleansing balm je huid ook reinigen. Voor de normale orde van de dag is er een dagcreme met een hoge zonneprotectiefactor en een oogcreme. En voor 's nachts is er een puur retinol serum. Biologisch, niet zwaar geparfumeerd. Geen van deze producten zijn zwaar geparfumeerd. Dus het ruikt echt niet alsof je in de bijenkorf binnen bent komen lopen. Lekker rustig en niet vet. Wordt heel snel opgenomen in de huid. Is echt heel prettig. Voor de rijpere huid is er een face olie, voor als je deze te licht vindt. He, dit is voor de iets jongere huid, dit is voor de rijpere huid. Heel erg prettig. Dan gaan we over naar de volgende stap. Het diepte reinigen. Er is bijvoorbeeld een scrub op basis van puimsteen in een pot. Makkelijk aan te brengen, schuurt niet te hard, maar maakt je huid toch echt lekker zacht. Ik zet hem even hier neer. En een chemische peeling. Ik ben enorm fan van deze. Die heb ik zelf thuis. Mijn huid is dikker en wat olieachtig. En de chemische peeling haalt daar gewoon echt een laagje van af. En je huid wordt zacht en voelt echt super prettig aan. De eerste keer doe je dat 3 minuten. Niet 4, niet 5, 3. Je zet even je timer op je telefoon of je kookwekkertje. En daarna kijk je hoe je huid erop reageert. Want het is een chemische peeling. Maar het werkt echt super goed. Ik doe tegenwoordig al 7 minuten. Als je wat eraan gewend bent, je huid went eraan, dan kan dat makkelijk. Maar bouw het op. Niet in 1 keer vol monting. Na de chemische peeling doe je altijd een verzachtend masker. En dat is de Miracle Mask. De Miracle Mask heeft honeycomb in. Deze kun je erop doen en eraf wassen. Maar je kan hem ook heerlijk een nachtje laten zitten. Het is een overnight mask. De combinatie van de chemische peeling met dit is echt goud. Gewoon je huid gaat zoveel lekkerder aanvoelen. En je merkt echt dat het zachter is en dat je minder last hebt van irritaties na de gang. En dan is er nog voor degene wat houdt van een kleimasker, maar dat doe je niet samen met een chemische peeling, is dat kleimasker. Die wordt hard. Aanbrengen, wachten en dan wordt die harder. En de sleep drops. De sleep drops zijn zelfkleurende druppels. Die werken goed samen met de olie of met de dagcreme. Maar niet bij mannen met een grijze baard. Want de sleep drops zijn zelfkleurend. Ze kleuren dan zelf ook je baard. Tenzij je dat wil. Maar dus niet als je een baardje hebt waar wat grijs in zit. Maar het is een makkelijk product. Wat geen vlekken geeft. Als je toch een beetje een tintje wil hebben. En niet moeilijk wil doen. Nou, dit zijn de producten van Shanna. Ik kan ze van harte aanraden. Deze zijn goed op voorraad. Als ze er niet zijn, kan ik ze bij de groothandel Amsterdam halen. Die zijn gewoon open. Mocht er iets tussen zitten wat je leuk vindt, geef me een gil. En ik kom bij je langsbrengen. Dankjewel voor je aandacht.